Zender komt, zender gaat, als ze weten waar je bakje staat. Ik ben een eterpiraat, blijf een eterpiraat. Er is Piratenteam Radio O3 met Terug in de Ether. Ja, dan gaan we beginnen met het eerste verzoekje van vanavond. Ja, speciaal voor onze vaste luisteraar uit Suriname. Ik was een paar jaar terug in een kroegje in Appelscha. En daar waren een aantal oude collega's van mij, oude eterpiraten. Die zijn begonnen te plaatjes draaien, gewoon vinylplaatjes weer. Toen dacht ik bij mezelf van, dit moet eigenlijk weer terug op de radio. Nou, eens met de jongens gesproken, met O3 gaan praten. En nou, we hebben nu elke week een programma. Want Dappie, heel wat jaren dien je hem dit dus ook al? Ja, ja, maar dat is een mooi porselein, hè? Ik denk, jeden zondag. Ja, zondag, 21, 22. Nou ja, en toen weer het alweer, ja, illegaal, hè? En daar zit ook een beetje spanning in. Het is nou net zo spannend meer, hè? Nee. Luisteraars, een hele goede avond. Zo bent u vanaf gestemd op de Zwarte Boekenier en het allemaal via de lokale omroep O3. Plaatjes gaan natuurlijk de ronde voor iedereen die luistert natuurlijk. Helemaal niemand uitgezonderd. Het illegale. Ja, het illegale, dat is het goed, ja. Ja. Wat is dat toch? Ja, wat is dat? Dus, ja, de kick is dat, ja. Ja, het is gewoon de kick. Ja. Nou, goedenavond luisteraars. Hier zijn we weer. Alpenjager en Kareltje. Met een muziekprogramma zoals we dat vroeger ook draaiden altijd. En we hopen dat het nou weer precies hetzelfde wordt. En even leuk en even vriendelijk en vrolijk. Als ik bij mij in de kamer zat, keek ik op het politiebureau. En die politieagent die was commandant, hè. Maar die kwam er regelmatig bij mij aan de deur met een briefje, hè. Kun je die plaat indraaien. Geweldig. Ja, dat is de tijd van vroeger. Ik weet net hoe dat is nou. Nou zie ik ze uit de lucht waaien. Ik kreeg een kwartje door de bus en het kost het €5.000 bij wijze van spreken. Als morgens de zon verschijnt en de dauwdruppel weer verdwijnt, komt er weer leven in de vallei. Ik zie er toen even in Huizen 14 dagen ingevangen in Bankenbos. En nou ja, er weer een piraat op dat moment, die werkte daar. En ik denk, ja, ik moet toch wat broeken, ik moet wat sokken hebben, wat t-shirts en wat onderbroeken. Ik zei, kerst u dat net voor mij meenemen? En dan hoorde deze hier het spul in Bankenbos. Nee, we zijn heel lieve jongens met me. Ja. Nee, want ik bedoel, een piraat is eigenlijk geen boef. Want ik bedoel, een piraat is eigenlijk, die draait plaatjes voor de luisteraars. En ja, het is eigenlijk een heel goed mens. Je bent een brave oude man. En wij zijn een brave oude man. Ja, maar ja, dat leidt net in huis. Hè. Dus ben ik gewoon thuis die je een beetje onder de toem houden. Hè. Zij is het dus wel. Maar dan gaan we het wel horen dat het dus nog gaat. Dan maar legaal op deze manier. Nou, dat gaat hartstikke mooi. Ik ben een eterpiraat, ik blijf een eterpiraat. Ik ben een eterpiraat, ik blijf een eterpiraat. Ik ben een eterpiraat, ik blijf een eterpiraat. Ik ben een eterpiraat.